Zullen we dan eens zorgen dat we een beetje warm worden? Jumpen is een beetje springen. En als ik straks zeg jumpen, gaan we allemaal springen, oké? Met z'n allen. Ook jullie daar. Ook aan de overkant. Jullie ook aan Pieten. Sinterklaas, Zwarte Piet. Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Sinterklaas, Zwarte Piet, oh wat zijn we blij. Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Kom en dans met me. Kom op hè, kijk eens aan. Heel goed. En daar worden we lekker warm van. Hij komt ook aan met een boot over zee. Oh, oh. Ah, ah. Hij neemt cadeautjes voor iedereen mee. Oh, oh. Ah, ah. Oh, dan is het buiten heel koud en donker. Zelfs bij regen en wind. Met zijn paard rijdt hij over de daken. Met wat lekkers voor ieder liefje. Komt-ie! Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Sinterklaas, Zwarte Piet, oh wat zijn we blij. Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Kom en dans met mij. Jump! Hij gaat goed hè, kom op hè. We worden we warm van. Daar ook op de trein. Meespringen! Ik heb mijn schoen bij de schoorsteen gezet. Oh, oh. Aha. En lig de hele nacht wakker in bed. Oh, oh. Aha. Hoor ik naar het vreemd buiten op de daken. Is dat geluid van de wind? Met zijn baan bijna over de daken. Met wat lekkers voor ieder liefje. Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Sinterklaas, Zwarte Piet, oh wat zijn we blij. Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Kom en dans met mij. Jump maar! Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Sinterklaas, Zwarte Piet, oh wat zijn we blij. Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Kom en dans met mij. Oké, rappies, rappies. Zwarte Piet, Sinterklaas, Sinterklaas, Zwarte Piet. Jumpen op de beat. Waar is de rappies? Ja, heel goed. Sinterklaas, dans wel mee, niets is te dwaas. Piet met zijn zak en het zit met zijn broek. Ze strooien snoep goed in de hoek. Wil je klets van je klas? En dan gaat hij weer, kom op hè. Vliegen om je oren. Kom op, allemaal, heel goed. Kom op. Hoor ik aan de vreemd op de daken. Is dat geluid van een wind? Zijn er pieten die klimmen naar boven? Of misschien naar een paar graden zee? Komt ie nog een keer? Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Sinterklaas, Zwarte Piet, oh wat zijn we blij. Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Kom en dan gaat hij weer jumpen. Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Sinterklaas, Zwarte Piet, oh wat zijn we blij. Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Kom en dans met mij. Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Sinterklaas, Zwarte Piet, oh wat zijn we blij. Sinterklaas, Zwarte Piet, jump maar mee op de piet. Kom en dans met mij. Sinterklaas, Zwarte Piet. En daar gaat hij. Hoor eens. Dat betekent dat hij er bijna is. Zijn jullie een beetje warm geworden? Nou, dat was de bedoeling heel goed. Oké, mijn laatste liedje. En dat is eigenlijk het nieuwe welkomstliedje van Sinterklaas. Dat heet ook Hey Hallo Sinterklaas. Is genomineerd voor een gouden pepernoot. Dus mensen allemaal stemmen het beste lied van 2012. Hey Hallo Sinterklaas. Wat we gaan doen, we gaan heel simpel zometeen zo doen. Hey Hallo Sinterklaas. Kijken of jullie dat mee kunnen doen. Zij gaan het voordoen. En ik zou het heel leuk vinden als jullie
om Sinterklaas extra te verwelkomen, al mee gaan dansen met dit hele leuke lied. Hey, hallo, Sinterklaas. Kijk, de pieten beginnen al. Hey hallo, hallo. Hey hallo, hallo. En daar komt ie! Hey hallo, hallo. Hey hallo, hallo. Hey hallo, hallo. Welkom Sinterklaas. Het duurt nu niet lang meer, het wachten is voorbij. Nog even en hij is er nu speciaal voor jou en mij. Hij brengt vele bakjes mee, voor klein maar ook voor groot. Zakken vol met suikergoed, taai en pepernoot. Dus geef me een fijn welkom, we knallen er in twee. Gooi je handen in de lucht en zing nu heel hard mee. Hey hallo Sinterklaas, wat fijn dat u er bent. Hey hallo Sinterklaas, ik zie jullie, we zijn je grootste fans. Hey hallo Sinterklaas, kom binnen, kom hierbij. We zingen en we springen en we zijn zo blij. Hey hallo, hallo. Hey hallo, hallo. Hey hallo, hallo. Pieter Polonaise, hè? Welkom Sinterklaas. Graag gezien de heilige man uit Spanje komt eraan. Elk jaar zorgen wij dat wij weer op de kade staan. Op zijn heerlijk avondje wachten wij met zwart. Hopen dat hij langskomt, vol verwachting klopt ons hart. We schelen het bij welkom, we knallen er in twee. Wat? Gooi je handen in de lucht en zing nu heel hard mee. Hey hallo Sinterklaas, wat fijn dat u er bent. Hey hallo Sinterklaas, wij zijn de grootste fans. Hey hallo Sinterklaas, kom binnen, kom hierbij. We zingen en we springen en we zijn zo blij. Komt ie? Hey hallo, hallo. Hey hallo, hallo. Kom weer allemaal zwaaien, hè? Komt ie, hè? Hey hallo, hallo. Heel goed. Welkom Sinterklaas. Nou jullie, nou moeten jullie zien. Hoor maar. Hoor je dat? Wij zijn de grootste fans. Hey hallo Sinterklaas, kom binnen, kom hierbij. Gaan we nog even zwaaien met z'n allen? Komt ie weer. Hey hallo, hallo. Komt ie? Hey hallo, hallo. Hey hallo, hallo. Hey hallo, hallo. Met z'n allen. Hey hallo Sinterklaas, wat fijn dat u er bent. Hey hallo Sinterklaas, wij zijn de grootste fans. Hey hallo Sinterklaas, kom binnen, kom erbij. We zingen en we springen en we zijn zo blij. Hey hallo, hallo. Hey hallo, hallo. Hey hallo, hallo. Welkom Sinterklaas. Dankjewel. Hij komt zo. Ik ga jullie nog zien. Vergeet niet te stemmen op die gouden pepernoot. Hey hallo, Sinterklaas. Mag ik een heel